In de Jeswalker zwalkje wij in 6 afleveringen door de Friese Jesnatuur. En dat doen we net alleen, maar met beheerders en vrijwilligers die het hadden thuisvielen in deze natuur. Links komt er een bui op me af. Er zijn wat kei en wat hindersom. We zijn hier midden in Noord-Friesland, Boetendiks. Een enorm groot landschap eens. Het ben je zuur als mensen net met wend. Alles is om ons heen gebouwd voor u. Op de menselijke maat. Dat ga je hier net. We zijn hier op een grens van het einde van de simmer en kleren jest. Jeugd van u. Er zit de zeeaster in bloei. Maar verderop kleuren orenplanten alweer reed, jest reed. Welkom bij de eerste aflevering van de Jeswalker. Hey Hilco, wat Jost? Hey Remco. Nou, wat erg je. wat... Daarom heet Oh ja. Dat zijn al die schoolexters. Die vliegen erom. En wat zit je nog meer? Nou, ik zei toevallig, dan krijg ik een paar zweltjes voorbij vliegen. Die moeten naar voort. Ja? Nou, dat waren maar oren daar. Nou, de Wulpen zijn we. 3 tegenstaandlopers, zeg ik. De boord naar Ameland zijn we. Ja. En ik zeg, de kaaien en de hinders, mooi met de kant in de wind. Ja. Nou, zitten we eens even uit de wind daar even, Ja. dan praten we even verder over het gebied. Ja, het waait hier altijd. Ja, dat is hier onderdeel van de charme. Ja. Nou, welkom. Het is een iepen, wijd, groot gebied hier. Maar het bestaat uit verschillende leefgebieden, zoals je ze kennen. Want hoe is dit Boetendikse gebied eens opgebouwd? Nou, om te beginnen van de Zeedik. Dat is de Simmerpolder. Dat is de Simmerkade, die de Simmerpolder hebben beschermd. Dan is de Hegekwelder, Legekwelder en de Pionierzone Natte Kwelder. En dat begint neem ik om wat met zeekraal en het bouwt langzaam op naar verschillende orensoorten? Ja, dat klopt. Of zeekraal, kwelderkroet, wordt het ook genoemd. Kwelderkroet, ja. Met zeegazen en zeeaster. En zo bouwt het zich op met verschillende soorten planten. Als ik zeg om je heen zeg, het is net oerdreunen heeg, het is net heel bot roeg. Komt het echt doordat er hier vee omrent? Ja, er rent hier, we hebben hier het Friese jaar 23 pachters hier, Noord-Friesland Boetendiks. En die hadden al hun eigen verpachting. En de ene had jongvee, de andere had hinders. En sommige waren hier muskiep. En zag we de verroeging zien van de kwelders. En dit plakje hier, want dit is ook wel speciaal. Dit is een soort van kunstterp. Ja, dit nemen ze de terp van de toekomst. Die staat hier nog een dik hier. Vanuit het waar Blaja kun je hierheen rennen. En dan kun je hier het rondje samen heen rennen en dan rennst richting de toekomst. Ziet naar je jaskleuren in de kwelder, die het onder water staat. Allereerst, wat hebben wij hier? Dit is skarrekroer. Mooie reet op een stam hier. Ja. Dat is gewoon waar je met daar dat green. Ja, het is green. Hè? Als het opkomt te bloeien, is een mooi zachte stam, witte stam. Green van kleur. En in de juiste kleur de reet. Krijg je zien binnenloon hoe de BM geel worden en reed worden in de juist. Zo wordt de kwelder ook geel reed. Met skarrekroer. Dan heb je hier ook nog kwelderkroet, zeekraal. Kwelderkroet kerst eten. Ja, dat kan je eten. En ik ben eigenlijk wel een beetje nieuwsgierig of het nou een verschil zit tussen het groene kwelderkroet en het reden. Dat is een pril. Ja, nou hier hebben we het groene. Dat is nog groener daar ook. Misschien die wat verder. Ja. Grazen door de kwelder. Ja. Oh. Deze, die is wat houtig. Die hele groene, die wat sappiger. Ja. En die reden. Zit daar een crunch in. Lekker.
Die is lekkerder. Ja, nou, we hebben zeker een culinaire ontdekking die hier in de kwelder. Dankjewel. Alsjeblieft. Krijg je er zo bij. Ik ben vrijwilliger bij het Friese Geer en dit gebied dat, ik scharrel hier nu zo'n 14 jaar om. En ik doe hier excursies, ik tel wintervogels, briervogels. En het is een geweldig Eldorado hier, iedere keer weer op meer te wezen. Het is net altijd even licht. Zoals nou ook, het is wat reinerig. En dan mag je hier ook wezen. Dat jat er al bij. Als we zeggen naar de trekvogels, dan ik vind altijd dat vind ik de mooiste tijd al die er is. Want dan binnen dan hij je soms 10.000 bonte strandlopers die komen hier zien. Nou, dat is van mij genieten. Maar ik zie ook wel dat bijvoorbeeld de heining, dat is hier dat gemaal wat je komen is. Nou, die had een zwiert wetteruitwetering. En als we dan zeggen naar, dat is in die hoeken, de oorwetering, nou dan zie ik wel dat de vogels die daar komen in de winter, dat wel vroeger is. Er binnen meer, als we het hebben over de kluit, dan zit die vooral daar. Die mogen graag wat over brak wetter, nou dat zit daar. Dus er zijn wel zaken die het verhoren, maar het ben nog steeds gigantisch ontaan. Je weet ook wel dat het, ik geloof dat het 1 miljoen vogels per jaar dit jaar uiteindelijk forageren in de winterperiode. Nou, dat is een gigantisch ontaan natuurlijk. En dat begint ook een beetje in de jest al, hè? Ja, het is nog wel bezig. Ja. Dus, het begint nog wel. Alleen het leuke nou is nog wel van dat je de vogels hier komen en ze binnen wat op kleur. Zomerkleur hadden ze nog. Vooral als je richting het water in. En je komt er steeds dichterbij. Ik zeg dat altijd, die stilte hier. En als je er het wat binnen, dan is het in een groot kabaal altijd van die grote kloften vogels. Nou, dat is voor mij genieten, iedere keer weer. Hoe meer mensen naar je de kunde brengen met zo'n gebied en met de belangrijkheid van dit gebied, dat je uiteindelijk meer mensen krijgt die uiteindelijk denken van ja, verdorie, daar maar wat voorzichtig mee wezen, daar maar wat passen. Emotionaal. En je moet er eigenlijk zeggen van, ik ga mijn hartje onverpand en ik probeer dat andere mensen ook bij te brengen. Nou Wilco, we hebben hier het onder kwelderwest, om zee. We hebben zo'n beetje alle facetten van dit gebied hebben besjongen en ben zo'n soort vogeltjenka, maar wie die hechte punten. Wat is daar opvallen als natuurliefhebber? En de kloften vogels die er binnen. Momenteel, die vogeltrek, zoals wij jongen hebben, ja, dat is prachtig om te zien. Maar die lossen erachter en hoe ze draaien, in de wien op. Die ene gaat links, de andere gaat rechts. Ja, qua groepen, ja, dat is prachtig om te zien. En het mooie van trekvogels in de jest is dat ze niet alleen nog op bijzondere plakken aankomen. De plakken die ze vertrekken, maar direct wijzen. Dat had ik van dichtbij besjoend. Van een pad komen die vogels uit gebieden lijkt als dit. We ben hier 4 boppen de Poolcirkel, 4 boppen in Noorwegen bij de rivier de Maasje-Jokka. Het is nou jest, maar simmerdags brieren hier een heel soort vogels die wij in de jest werd bij u joggen. Die moeten hier reis wel fut, omdat als het hier koud wordt, als het hier begint te vriezen, ja, dan dondert die insectenpopulatie in elkaar. En dan maak ik het fretten van die vogels. Dus ze moeten eens wel. Het is in de tijd dat dit te zien is, dan zit die hele bubs een heel stuk zuidelijker. In Friesland of nog volle verder. En laat je nou denken, mijn mooi waar, wil ik hier ook wel eens zien, dan ken dat. Dan hebben we een paar tips voor je. We beginnen hier bij het net bemenske kweldercentrum van het Friese Geer. Van daaruit wippen we de dik oren naar een goed zicht per paard dat hoen net wel komt binnen. Maar kan je dus wel. Dat rent naar wat de meeste mensen een bunker nemen, maar eens een oude observatiepost is uit de Tweede Wereldoorlog. En kiekermaai is zeker geen luxe. Maar de oorgang van Zwiert, Binnenlaan en Zoute verteert bij Beschenwol zonder dat je de vogels te vol in paard zitten, kan dit paardje naar een vogelsjogscherm inslaan. En hier midden in de Oorzinkadobbe staat een fotokunstwerk van visual artist Marcel van Luit. Het is alleen nog van de Rhône uit te zien en leidt voor een pad onder het wetter, afhankelijk dus van de wetterstorm. En vanzelfs is er nog de terp van de takkomst. De terp is dan 80 meter breed en 4,7 meter op NAP. Al met al hebben we een beetje een redelijk compleet plaatje gekregen van wat je al je leven bedenkt. Jawel, ja. Vooral in de jest, nou.
Maar de trek van de vogels, ja,